Mensen, ik heb straks gezegd, wat doen wij nou eigenlijk de komende jaren en in de toekomst met al onze herinneringen? Hoe vertel je dat nou in 2015 bijvoorbeeld aan je kinderen of aan je kleinkinderen? We hebben in onze slotact, hij zit er al, een opa. Die opa, deze dus, die gaat dadelijk proberen om zijn kleindochter iets duidelijk te maken over de koel en over de tijd van toen en hoe het eraan toe ging. De tijdgeest waar wij allemaal nog wel een klein beetje van weten. En luister nou maar eens hoe verschrikkelijk moeilijk dat is. Hoi, opa. Hey, best Wie wel is Prinsie. Ja. Wie is het? Oh, goed hè, goed. Ja, en met dich? Oh, Goed zo, goed zo. Leuk dich weer eens te zien, zeg. ja. Maar, opa, Ja? wat deed dat boevakker Salem? Die raar lamp eigenlijk nog steeds op dat tafeltje. Het ziet toch niet goed? Gooi dat lommel toch eens weg. En trouwens, dat raar koperige geval daarneven is nog niet traag een kunstwerk. Nee, kindje, een kunstwerk is het niet, maar het wordt wel gebruikt om een kunstwerk te maken. Dat koperen ding is een mienlamp. Nee, opa. Niet één mienlamp. Gewoon. Mienlamp. Taalkundig klopt het beter. Mienlamp. Dienlamp. Zienlamp. Nee, wie is Neske? Het is een mienlamp, is een lamp die vroeger in de mien, of liever gezegd in de koel gebruikt wordt. De mien. Wat is dat dan nu weer? De mien. Treurig dat ze dat niet weet. Een groot stuk Limburgse historie en de jeugd weet nergens meer van. Tja, kind, wie gaat ik dat nou 1, 2, 3 uitleggen? Dat is heel erg lastig. We gaan het toch proberen. Weet je wat we doen? Ik neem dich met naar een gans gewoon gezin. Ergens midden in de jaren 50 van de vorige eeuw. Goed. En Ja. dan moest u maar eens kijken. Hör maar eens. Is de weg op, is het niet dom in de koep te gaan? In de koep te gaan. Oh, dat is in de jaren 50. Marnater van het water, kijk hem hier nu staan. Kijk wie nu staat. Zet gaat bij zat, want een warm bad, dat is precies waar ik moet. Hier zult merken, nou het werken, heel tegen warm bad zo goed. Zet gaat die zat, want een warm bad, dat is precies waar ik moet. Hier zult merken, van het werken, weet ik een warm bad zo goed. Chic zeg. Zo'n koe op de grond. En dat ook nog eens in de keuken. Lekker hygiënisch. Tja, kind, het worden dan eens. Deze dat koe eigenlijk met een slang vullen. Met een slang vullen? Nee, dat vulden ze met een top natuurlijk, hè. Tijdens een tijd hadden ze geen gezels of boilers, dus die vulden dat met een top, hè. Maar wie kregen ze dan warm water? Ja, daar is in den tijd natuurlijk ook geen centraal verwarming. Maar in ieder keuken daar stond wel een fornuis of een steufje. En er wordt een ganse grote wasketel opgezet. En dat wordt volgemaakt met water en dat wordt dan langzaam warm. Die kolen die branden die overhits af en, ja, en dat water wordt warm. En nu kent ze zich natuurlijk wel voorstellen dat ze niet voor iedereen omste beurt een koep water warm kost te maken. Hè? Dus je wilt zeggen, dat zich meerdere man
met hetzelfde water wassen ze. Ja, dat wordt ganz normaal in den tijd. Luister maar eens. Iedereen die heet die op de beurt in het bad. Kijk die twee, die hebben alle wespen gehad. Kom maar vlot erin, nu is het water nog warm. Je was je tanden, been, de kop, het lief en de arm. Pak maar het met tape, dat is wat goed voor die haar. Oké, de hoed, doe best klaar. In de koe, een lekker wasje, water zat. En hij doet flesje in de koe. Het is wel gezonje en alle mensen papa naar de kerk toe gaan. Iedereen die geeft die om de beurt in het bad. Kijk die twee, die hebben al een wespen gehad. Kom maar vlot erin, nu is het water nog warm. Was je dan de been, de kop, het lief en de arm. Pak maar uit die zeep, dat is wat goed voor die haar. Oké, de roet, nu, doe best klaar. En dan moest hij gans grote zware koep leeggegooid worden, hè? Nee, de koep wordt het leeg gegooid. Dat wordt verspillingen. Dan wordt de was ingezet voor 2 weken. Wie dat dan? Ging de voele westen niet direct de automaat in? De automaat! Kent jij nog nooit immers van gehoord in den tijd, een automaat? De lui worden blij als ze zo'n klein snelwijzer of zo'n grote houten handje aangedreven langzaamwijzer rijden. Maar in een automaat, dat worden nu... De meeste lui hebben geen wasmachine. De meeste lui huurden ze geen in den tijd. Huurde? Jazeker, daar is Pierke Hornen zitter, die is toch groot met geboren. Ja, de heen en een bakfiets. En daar stonden die wasmachines op en dan fietsen ze door gans zitter en omstreken. En dan kost iedereen zich daar een machine huren. 's Morgens brengen, 's avonds halen, zo ging dat. Luister maar eens. Met de bakfiets vol machientjes, fietsig dekken zit er vriend. Het is wel zwaar en gans al weken, maar we zet dat is gezooid. Het is ieder week hetzelfde, de was die moet weer gedaan. Dus pak ik mijn bakfiets en moet nu de straat op gaan. Ik ken zo'n dingske huren, voor wit, fien en boontje. Met de bakfiets vol machientjes, fietsig dekken zit er ooit. Het is wel zwaar en gans al weken, maar zet dat is gezooid. Van Pierkes wasmachientjes, dat zijn de beste die bestaan. Met Pierkes wasmachientjes is wat de was gedaan. Het wasje met een wasbret duurt lang en is best wat jaar. Dus huren we bij Pierke, dan zien we het vlotter klaar. Sheldon's heel gaat oren, voor wit, fien en boontje. Met de bakfiets vol machientjes, fietsig dekken zit er gooit. Het is wel zwaar en gans al weken, maar we zet dat is gezooid. Van Pierke's wasmachientjes, dat zijn de beste die bestaan. Met Pierke's wasmachientjes is wat de was gedaan. Nou, we waren een die iets zeg. Wasmachientjes huren. Of wassen met een wasbret. Wat is dat eigenlijk voor gaat? Een was? wasbret. Een wasbret, weet ze net niet. Dat wordt een houten plank. En daar zat er van zo'n zenkenplaat zo op met rem. Hier heb ik toevallig in staan. Hier. Kijk. En dan wordt de was, daar wordt er overher geschrompeld. Dat stonden in de koep, hè. En dan ging dat was ging er overher. Want dat wordt vies, hè, natuurlijk. En dan naar de rand wordt dat een stuk proper. Dat de mensen zo probeerden ze het er vanaf te krijgen. En, ja, waren al jaren niet meer gebruikt. Ja, weet je wat ze nog voor gebruikt waren? Voor muziek te maken. Echt waar, luister maar eens. Als weer was
wäsche met zeep en met water, dan horen de luien vooral ons gesnater. Of was weer deks lachen, dat zou ons geschaten. Ons kleine dorp niet als we wäsche nog eens. Zo voor iedereen heeft die lijstbreed genomen. En is dan met hier naar de straat opgekomen. De slummen natuurlijk en overal de domme. Ze werken, ze moelen, ze kwaken en maken lol. Goed geschreven, gespuld en gewassen en door nog gesteven, gestreken en opgehangen in de kast tot dat weer het pakken de volgende keer. En het wit goed gehangen aan lijnen, de zon op het luchtje moet door nog op zien, totdat het weer wit en proper oetsen als het nodig is en de volgende keer. Ja, goed gedaan. Zeg, wat is dat? De bleek. De En wat bleek. moest de wester? De bleek. Ja, kijk, dat is wat ze alle wiel het gezond noemen. Vroeger had je de lu geen gezond voor de luxe, maar voor de was te bleken. Moest ik voorstellen, de witte was, die wordt als er uit de machine komt, wordt hij op de bleek, op het gezond wordt dat gelag. En door de werking van de zon wordt hij witter als wit. Daar kent geen chemisch middel tegenop. Veel beter. Nou, als ik dat zo hoor, had je weer een vrouwlie. En dan niet de handjes vol. Nou, dat klopt, maar vlak de manslu ook niet doet, zeg. Die jij in de tijd die ook het nodige te doen. Het wordt in de tijd niet fijn achter de computer zitten en een beetje prutsen. Nee, dat wordt heel werken in de tijd. Nee, de meeste manslu die werkten hè, op het landje of in de koel. De koel, dat schrikt naar de ogenlever. Wat wordt het dan vergat, die koel? Ja, kijk, de koel. Ooit de grootste werkgever van gans Limburg. En misschien wel van het ganse land. Overal hier in de buurt waren koelen. Minen, zeg maar. In Heerlen worden de Oranje Nassau 1, 2, 3 en 4. In de Laura en de Julia en Egeltse. In de Dominiaal in Kirchro. In de Emma en de Hendrik. In Brunsum en in Gebroek. En in Geleen heet ze de Moritz. Ze waren ook een ganz grote moderne koel. En dat stikte van de koelen hier. En daar gingen al die lui werken. En dan gingen die lui, die gingen doorheen met ja, 's morgens vroeg. Hop, dan stonden die op en dan gingen ze naar de koel. Luister maar eens. Daar komen ze. De oet, we moeten naar de koel. Oet met de rust en naar de bus. De oet, de pungel met. En dan de bruggerit. Waar gingen ze? De koel die wordt doorgebracht. De oet. De oet, geen mond meer naar de koel. Oet met de rust en naar de bus. De oet, de pungel met. En dan de bruggerit. De koel die wordt doorgebracht. De oet. Ja, dat is goed hoor, dat. En dan moesten ze een draak onder de grond in. Worden er trappen? Of wie ging dat? Trappen. Oh, pitsen bij diep dat die werkte. Dat ging van 600 meter tot wel 1000 meter diep. Dus trappen, die zoeken zich aardig het Lazarus moeten lopen. Nee, die gingen af met een lift door een schacht. En zo'n schacht, dat wordt een heel groot lok. En dat wordt geboord en dat wordt wel 1000 meter diep. En daar hing een liftkooi hing erin. En die hing aan voetsdikke kabels. Dat moest ook wel, want er gingen heel veel lui in zo'n ding natuurlijk. Hè. En dan gingen die af met een snelheid van je welste. Luister maar eens. Je met z'n allen onderin. Met frisse moed of tegenzin. Neem eens de min.
We werken in de koel, nee, we zijn niet cool. We kallen van ons af en tak, de baas het houdt in moel. Het werken is best wel, maar ja, we zijn hoe door. Nou bijna 8 uur werken mannen, dan zijn we weer klaar. Deze duister hier, leven overal. Maar we zijn hier, we werken in elk geval. Ja, met z'n allen om erin. Met frisse moed of tegenzin. Nemens is te min. Deze industrie leven overal, maar we zijn hier, we werken in elk geval. En dan, als ze honger in een grondje horen, kosten ze dan draag aan het werk? Nee, die kosten niet direct aan het werk, want dan zouden ze allemaal op datzelfde plaatsje onderaan die zaag moeten werken. Nee, die gingen nog de plaats waar ze werken moesten. En dat ging dan dik 6 uur weg worden met een trein. Hè. Stapten ze op een trein. Ja, dag, de metro zeker. Ja, met een beetje fantasie zou ze kunnen zeggen dat weer hier in Limburg de eerste metro van het ganse land jij. Ja, het wordt gaat minder comfortabel, het wordt gaat minder snel, maar het wordt ondergrondje en het wordt een trein. Dus ja, weer hebben we hier in Limburg de eerste metro gehad. Dat heb je gelijk. Klopt. Doe eens dan maar eens. Kom stap en zin, dit is de trein om Mina 11. Kom laat nou eens gaan, je kent niet hier blijven staan. De hoogste tijd voor onze trein om Mina 11. Je moet nu weggaan, je kent niet hier blijven staan. Wat 10 kilometer hangen jongeren in de koel. Jens zegt en open ogen best niet voel. Doe maar zo nog werken, en dus als op merken. Onder in de koelkast zo die kracht gebroken. Moest ik als gelopen is de halve gom. Doe me zie op kant te maken, dat is niet dom. Ganse lang beslokken, vrouwen willen koken. Geen doet nog eens opgemoeten aan de gang. Kom stap en zin, dit is de trein om Mina 11. Kom laat nou eens gaan, je kent niet hier blijven staan. Ja, hoe is dat? Dus die voert echt een paar kilometer onder in de grond naar Mina 11. Wat is dat eigenlijk vergeten? Ja. Mina 11, dat wordt zomaar een naam van een peler. Ja, dat weet ze natuurlijk ook niet wat een peler is. Een peler, dat wordt de plaats waar ze de kool weghaalden. Moest ik voorstellen, die kolen die zaten in lagen van 60 centimeter tot wel 3 meter dik. Ja, en die worden dan weggehaald en afgevuurd met een trein. En die worden naar boven gebracht en weer verwerkt. Maar stort het dan niks in hoe die kolen weggehaald worden? Ja, dat is goed nagedacht. Normaal zou dat zo zijn, maar dan zaten ze dus stielen of stutten. En die stielen, dat wordt gans in de begintijd van de koelen worden dat houten stielen. En later hebben ze daar stalen stielen, titan of Jacob-stielen hebben ze er neergezet. En die drogen het dak, de berg zeg maar. De berg? Welke berg dan nu weer? Ja, zo noemden ze vroeger alles wat ze boven de kop hadden. Mijnwerkers noemden alles wat ze boven de kop hadden, dat wordt de berg. Nou, en dat wordt dus gedragen door die stielen. Nou ja, en die kolen worden afgevuurd en die worden naar boven gebracht en weer verkocht. Nou ja, en als die oerige werk had je in de peler, dat was zwaar werk. Dan gingen ze ook weer met het treintje terug, gingen weer naar die schacht, stapten weer in de lift, gingen weer naar boven en dan via het badlokaal gingen ze even. Badlokaal? Ja, dan moest ik voorstellen, die kolen, hè, die waren zwart. Ja, Dus wie meent ze dat die lui uitzogen? zwart. Goed. En dat heeft niks met Zwarte Piet te maken. Helemaal niet. Maar die waren zwart. En die moesten zich dus gewoon douchen. En daar waren die badlokalen voor. En nou ja, dan gingen ze daar staan en dan kwam water vanaf. En dan kostte zich ongeveer een beetje helpen. Zich poekelen noemden ze dat. Daarbij ze zich ongeveer in de rug.
Ja, en als ze dan ganz zuiver waren, dan holden ze hun kleren van de haak. Want in zo'n badlokaal, daar hingen van die grote huik aan kettingen. En daar hingen hun proper kleren aan. Dan hingen ze de voelen, hingen ze aan een hanger haak. Zuivere trokken ze zich aan en dan gingen ze, hevens, naar huis. Luister maar. In het badlokaal, Het badlokaal, een grote zaal, gans zwarte zaal, heerste veel kabaal, gans veel kabaal, echte koepeltaal. veel koepeltaal. Weg me eens de ruk, Weg niet eens terug, ik boekel dik wat druk. ik doe het terug. Wäsche is gezond Het is gezond. en zwart dat wordt weer blond. Het wordt weer blond. Nou een sigaal werken, zult je het wel merken. Honger in de koel, wordt die vel gans voel. Zwart van alle kantjes, stond de badtoes klantje. Onder stralen water in het badlokaal. In het badlokaal, Het badlokaal, een grote zaal. gans zwarte zaal, Heerste veel kabaal, gans veel kabaal, echte koepeltaal. veel koepeltaal. Weg me eens de ruk, Weg niet eens terug, ik boekel dik wat druk. ik doe het terug. Wäsche is gezond Het is gezond. en zwart dat wordt weer blond. Het wordt weer blond. Tussen badtoesmuren stond ze door te sjoeren. Kool zit overal, zwart in elk geval. Zwart kans rond je ogen, olie zal wel mogen. Vlot gaat op die biceps, dan gaat alles af. In het badlokaal, Het badlokaal, een grote zaal. gans zwarte zaal, Heerste veel kabaal, gans veel kabaal, echte koepeltaal. veel koepeltaal. Weg me eens de ruk, Weg niet eens terug, ik boekel dik wat druk. ik doe het terug. Wäsche is gezond Het is gezond. en zwart dat wordt weer blond. Het wordt weer blond. Ja. Zuster, wie lang dat doorgekost voordat de ruk zuiver wordt? Hè? Ja. Ja, dat... Zeg opa, Ja. best wel interessant, maar ken ik nu gewoon? Ik kreeg net een appje van een vriendin. En kan ze me misschien vertellen wat een appje is? Dat leg ik echt de volgende keer wel uit als we het gaan hebben over de eerste jaren van deze eeuw. Dank je. Wat is veel veranderd in 50 jaar? In die 50 jaar, in die 50 jaar. Wat is veel veranderd in 50 jaar? Och, wat vlucht het tijd voorbij. Kolen die niet meer bestaan, met het werk dat is gedaan. En de poeten zijn zo vrij. Auto's heeft nu iedereen, en verbellen is best fijn. En de het poeten zijn vrij, zegt meneer. is niet slecht. Wat is veel veranderd in 50 jaar? In die 50 jaar, in die 50 jaar. Wat is veel veranderd in 50 jaar? Och, wat vlucht het tijd voorbij. Och, wat vlucht het tijd voorbij. Dames en heren, ik vind dat met deze fantastische prestatie van die opa en dat kleinkind toch wel een heel mooi einde gekomen is aan onze Kompelrevue met een lach en een traan. Je zou bijna kunnen zeggen, de cirkel is rond. Maar ik heb ook begrepen dat de opa nog veel te leren heeft. Nogmaals een applaus.